Er wienen op een nij verskate incidenten in het uitgaanscentrum van Ljouwert. Eén persoon rekke erbij verwonnen. Hij waard met een glas in het gezicht stutsen. Er zijn meerdere mensen oppakt. Discotheek Red zit op het Ruterskwartier. Het valt haar en ik op dat het de laatste tijd onrustig is op stritten. Nou ja, ik zag wel een ambulance staan, ik zag de politie in een grote getal aanwezig. Dus ja, dan voel je wel een bepaalde sfeer. De sfeer weer wat grimietig. Ja, meer dan normaal. Dat merkte ik gewoon wel. En ja goed, die tijden heb je wel eens. Hè? Alleen ik merk het nu wel meer. Nu er meer horecagelegenheden bij zijn gekomen en hun ook vol zitten. Net zoals wij. En dan dat iedereen in één keer op straat komt. Ja, dus dat merk je. Member denkt dat het toenemend aantal cafés en discotheken in Ljouwert een rol speelt. Hij denkt likwijls dat de strenge regeljouwing voor de meeste oerlers zorgt. Wat ik wel ook al eerder heb aangegeven bij zowel de politie als de gemeente, is dat de nieuwe tijden, ja, dat vormt denk ik wel een probleem. Horeca Ljouwert kan hem je wel in vinden. Ik zei denken dat de onpaste sluitingstijden een grote rol spelen. Je krijgt een concentratie van jonge mensen en ja, ze hebben gedronken, er zit een kort lontje, ja, dan gebeurt er wel eens wat. Elke keer is er eens dat er wat verrooien moet, om het nachts weer gezellig te krijgen in de binnenstad. Wij hopen dat we toch weer teruggaan naar de oude situatie, waarbij het een latere uitgangstijd was. Of dat we uiteindelijk, wat we de grote voorkeur geniet, kunnen naar vrije sluitingstijden.